De Weegop wordt mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weegop is een serie die voor de ganse dag met gewoon met een grote carnavalsartiest. Dit seizoen gewoon voor de Weegop met Spek en Span, Danny Powers, Marjolein Heltjes, Zishoem, Prüfmaar en Van Lieshout en Arts. Pak lekker gaat te drinken, want deze aflevering gewoon voor de Weegop met Zishoem. Marley, Jos en Roger, oftewel Zishoem. Deze groep is opgericht in 1986 en in 2009 zien ze van samenstelling veranderd. Roger is erbij gekomen. Gekleed in prachtige kostuums treden ze al jaren door heel Limburg op. De leedjes huurt ze nog steeds dagelijks met carnaval. Wie kent ze niet? Frieten, Lekker Menneke en Juleke Zeuthout. Wie vult het voor Roger om met een koppel samen te werken? Zit er een houdbaarheidsdatum op Zishoem? Behoorlijk zo'n creativiteit vandaan? En wie vult het om na zoveel jaar nog op de bühne te staan? Dit en nog veel meer gewoon voor vragen in een nieuwe aflevering van De Weegop met Zishoem. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in De Weegop. Ja, hartelijk welkom bij een gloednieuwe aflevering van De Weegop. En vandaag is het een toerswedstrijd. Wat verstaan in Maastricht, en precies gezien in Belfort. En als je daar ziet, dan hangen de Maastrichtse vlag, carnavalsvlag, rood, geel en groen lijmpjes. En hij moet Roger van Zishoem. We zijn al een keer met z'n paard geweest en ik ben eigenlijk wel eens benieuwd wat er allemaal in de jaren veranderd is. En wie het nu is met z'n De Weegop. Ali hield zo van de lilla, maar de lilla zuiden niet. Ali hield zo van de lilla, maar de... Goedenavond. Hey, goedenavond. Daar zien we weer De Weegop. Ja, gezellig. Klaar voor je? We zijn er helemaal klaar voor, ja. Zeker. Ik ga die voor op de kaarttijd, dus die zitten al zo. Kom maar binnen. Ja, mag even binnenkomen. Iedereen is al hij. Kom maar binnen in het paleis van Zishoem. Gezellig, gezellig. Jazeker. Mali, kom eens hé, gezellig. Ja. Hoeveel jaar geleden zijn we nog een keer met geweest? 5, 6 jaar? 5 jaar? Ik denk 5, 6 jaar geleden, ja. Ja, dat denk ik wel, ja. Wat is nu eigenlijk in die jaren veranderd? Of is het allemaal hetzelfde gebleven? Ja, wat is veranderd? We zijn ouder geworden. Ja, wij is er eigenlijk niet zoveel veranderd, denk ik. We blijven gewoon eens dingen doen en... ja, we hebben nog altijd heel veel plezier om wat voor doen. Dus ja, volgens mij is er... Ja, moet je me even helpen, jongens? Is er veel veranderd? Ja, de leeftijd inderdaad. De stomme wordt het shorter. En ze gaan... Maar de energie is nog hetzelfde, hè? Want ik heb het laatst nog gezien en dat was goed nog... Ja, dat blijft nog altijd erin. Die kracht hebben we gelukkig nog. Rozen en een nacht, heeft hij op haar gewacht. Die kunst met inderdaad proclamatie. Vertel eens in het kort, wat is dit? Nou ja, dat is... ik ben in 2014 ben ik hooglastigheid geweest van de Asperge Peoples. Hooglastigheid ook. Hooglastigheid, we hebben nog lustigheid, maar hooglastigheid. Toen hebben we nog toen zo'n beetje feest hebben we nog gegeven. Hebben we toen een canvas hebben we gekocht om daar alles laten op te schrijven van de staatsprins, wat toen Odin de eerste. En dan hebben ze nog gehad, want Ja, dat is natuurlijk toch gaat. want die dan af en toe wel eens gaat vuurwerk voor mijn items. En daar wou ik het nog over hebben, maar ze schoot tot ze... Nou ja, dit gaat natuurlijk van ons, van Zishoem toen met Rieu. Wie voor het 25 jaar jubileum had. Wie voor toen de 6 concerten bij André hebben gedaan. Want wie komt zo gaat? De andere Rieu belt en... Nou ja, Pierre had Marley toen gebeld. Dus die kan daar meer over vertellen. Ja, want wie ging dat dan? Pierre belde die op. En Ja, toen zei Dave van... Ja, hij met Pierre Rieu. Ik ga eens met Pierre Rieu, die moet hij bellen. Ja, ziet er, we volgende of hier met Zishoem de 6 vriendschapsconcerten willen doen. Ja, als je bij van, ja, heel erg leuk, maar ik had echt bij van... Wie zit mij te bezeiken? Wie zit mij... want je had echt bij van, ja, vriend van ons, die kunnen dat soort dingen wel doen. Dus ik denk, ja, dat is T of T die nu zijn bellen. Dus ik gelijk op en ik zeg tegen Jos, ja, Pierre Rieu, ik zeg, dat kent toch gewoon eigenlijk niet. En ik denk dat dat wel natuurlijk een bucketlistje is, hè, niet? Ja, zeker. Ja, echt wel. Ja, dus, ik zeg altijd, na mijn huwelijk is dat het schoonste wat ik goed heb metgemaakt. En ja, Marley. En ja, ze maakt zich niet meer mee. En ook de generale repetitie mocht er van niet aan mee doen. Want dan zagen de lui het al tot veel verrassingsact waren. En dan stond ik toch aan het hek te loeren. Zo, en zo'n mensen nemen me aan. Wie laat me het geven vanavond? Ik zeg 11:30. Moet er weer. Ha, die mensen. Kom niet meer bij. Ja. Die best beginnen. 11:30 moesten we dus. En nog heel leuk. Voor ons waren zo Russen. Die maakten allemaal feestelijke muziek. Grieks muziek. En ze gaan allemaal hartstikke leuk. En iedereen die vol met.
En toen kwam er weer op met het nummer Julke Zeuter. Dat begint dan... Da, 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 da. En de ganse plan ging zitten. Ik denk, is die nog maar recht komen? Want Rieu had 1 opdracht voor ons. Gewoon feest maken. Ja. En tot dat Julke dan... dat kun je misschien vanavond nog zien. Dan losgeet. Dat begint de intro... Dan vloog iedereen weer op over het ganse plan. En dat is zo schoon. We zien nu in Bocholt aangekomen. Jij reist gewoon de ganse provincie rond met die optredens. Ja, dat maakt het toch superleuk. Overal is het toch anders. Hè. Hij zit er tegen de Duitse grens aan. En zo straks hebben we het laatste optreden in België. En dan Nederland zit er tussenin. Geweldig is dat, ja. Chic. En Zischum, hè? Wie is die naam tot stand gekomen? Wat betekent dit? Zischum komt van zeeschuim, zeeschuimer. En een zeeschuimer is een piraat. En we zijn begonnen als piraten op stiphout, op de boten. Dan kwamen we aan boord als ruige piraten verkleed. We beroofden de lui dan, zogenaamd van geld en van alles. En dan gingen we een paar liedjes zingen. Meisje, ik ben een zeeman, als de klok van Arnhemuiden. Maar dat moesten we Maastricht neer 1 keer vragen, 2 keer, misschien ook nog 5 keer. Maar de 6e keer heette de Maastricht neer, dus ja, toen gaan we in Maastricht zingen. Kans met geren, ze krijgen geen kans. Kom lekker manneke, door. Maar met de rond niet doen. Kom lekker manneke, ja, kom lekker manneke. Maar vannacht is het allemaal leuk. Eerst bestond gewoon een andere formatie. En dat is dan eindelijk kwam Roger tegen. Wie is dat gegaan? Want... Ja, dat is eigenlijk een gans proces geweest. Ja, Roger zou dat eigenlijk misschien beter kunnen vertellen. Veer wou in ieder geval weer gewoon. Op een gegeven moment kreeg je turen van Karl Scheehoed, Kees Scheehoed, Margot Scheehoed. En ja, Jos en ik hadden ze echt bij van ja, we wilden echt nog wel weer gewoon. Want we vinden het gewoon veel te leuk om op te treden. En toen hebben we een soort van, ja, geen sollicitatieprocedure is een beetje een zwoer woord, maar we hadden ze erbij van, we wilden eigenlijk hier een vrouw erbij. Een vrouwelijk iemand, een meisje erbij. Dat is Roger geworden. En dat is Roger geworden. En dat was het. Nee. Nou ja, laat me zo zeggen, ik ben nooit zo echt een die wou gaan zingen, of zo, daar ben ik heel eerlijk in. Maar ik vond ze wel altijd een leuke groep. Als ik dan op stad was en ze waren ergens, dan ging ik kijken. En toen werd bekendgemaakt op de 11.11 in 2008. Toen Zischum ging dan bekendmaken. Ja, zag ze, maar ja, en we dachten, die gaat er niet stoppen. Nou ja, en toen stond er aan de dag daarna een goed artikel tot 3 leden van de groep gingen stoppen. En ja, Marley en Jos bleven over. En ja, toen zei het Geertje van, god, dat zou ik het voor dich zien, mijn ex-vrouw. En ja, toen heb ik het opgeschreven en binnen een paar dagen kreeg ik reactie. En toen ben ik op gesprek gegaan bij Jos en Marley.
merken, kom lekker merken. Kent het In de late steekt zand weer op Ik heb al heel veel interview-settings gehad, maar dit nog niet. Nou, dit is wel het meest bijzondere interview, maar dat, als het maar Het is zo warm, jongens, dat dit heerlijk is. als hij de corona niet uitbreekt, weet ik het ook niet. Het zal erg komen, ja. Heel erg zien. Nee, maar dat hebben we al even goed, hè, dat moet ik zeggen. Dat hebben we nog niet smet gemaakt, dit, hè. Maar nu vind ik het echt heerlijk. Het is heerlijk, ja. Min 20, maar het is heerlijk. Ja, heerlijk. Ja, echt, het voelt aan als plus 20, maar dat is niet fair. Ja, ik stond vrij opgesloten. Maar je gaat allemaal longontsteking. Dat is de kaart. Oké, jongens, allemaal een flesje meer? Oh, we hebben genoeg vuur gehad. 20%. Met zazen doet je veel. Vrienden, vrienden. La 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 la. Allee, kom op, oh. Die is jaar vandaag, zeker. Ja, happy birthday to you. Ik ga hem drinken brengen. Und dann den Zirkus, zonder eigen met z'n allen, doet er neer te treden. En dan het in de lage oren. Kom op in de kop. Wat? Even door de aflevering afsluiten. Ja, sleep maar af. Goed. Dit was De weg op. brandpunt. Oh, wie had dat? De weg op. De weg op. Oh, dit was de weg op. We gaan nu de weg af naar Hoes. Hè. Ja. Vond je het een beetje gezellig? Tweede keer, hè? Heel lang geleden is hij nog een keer metgegaan. Mag je voor over 5, 6 jaar nog een keer met? Ja, je mag je vorig jaar al wel met. Ja, we vinden het altijd gewoon heel erg leuk als je erbij zit. Ja, voor een leuke optreden gaat het wel warm, maar dat maakt niks uit. Je moet een beetje werken voor de stand te verdienen. En we vinden het altijd heel erg leuk als je erbij zit. Roger, sleed eens af. We gaan dadelijk nog een frietje eten. Wat ga je bestellen? Nou, ik heb mensen bestellen op een lekkere frikandel speciaal. Jos, speelt zich dat ook? Sorry, water loopt me nu al uit mijn mond. Of we gaan lekkers. Kom, we gaan lekker gaan eten. Ik vind frikandel altijd wel lekker. Heerlijk, ik hoop dat even scoren. Kom op. In ieder geval voor het af te sleten wensen voor iedereen in ieder geval een hele schöne vastelavond. En een zonnige kerstmis. En Pasen nummer voor met. Tot de volgende keer. Hoi hoi.